De provincie kent al zo'n 2010 een project met de naam Grip op Grond. De insteek hiervan is om groen die het opgroeven wordt bij het ene project weer in te zetten bij de onlees van een oor. Soms gaat dat via opslag in depots die het letter weer omsprutsen worden kunnen. Wat we proberen is zo vol mogelijk zonder depots te werken. En zo vol mogelijk van werk naar werk, rechtstreeks leveren. Maar aan de andere kant is het wel zo, we hebben al ontwikkelingen dat we wel een licht depotje hebben. Met name als het een keer de tijd net helemaal past, dat we dan toch proberen die partijen bij te krijgen. De bedoeling is nou om de provinciale formule verder uit te rollen richting de gemeentes. De gemeenten hebben natuurlijk een hele grote projecten dat het gaat om infrastructuur, natuur en dat soort dingen wat groen bij belutsen is. Groen moet soms uitgevoerd worden, soms onvoerd worden voor een project. Maar het is toch heel mooi dat je al die projecten met elkaar in verbinding brengen kist en de groen van de een broeken kist voor de groen van de oor. Oude hier en wie het altijd met toekomsters die alert wienen van kunnen we er wat slims mee doen. Dat wie altijd toevallig en we doen het nou gewoon structureel. Dus het kan best wel wezen dat we in het verleden misschien een keer groen twee vertellen hebben of ophellen en weer oors brengen. Dat kan zo wezen. Het mooie is, we binnen wel zelf achterkam en we doen het nou gewoon slimmer, circulair en toe. De kans is groot dat de gearworking bij de groenprojecten echt terugzet wordt bij oren circulaire projecten.